Goedemiddag, welkom in het Openluchttheater in Valkenburg. Mag ik u voorstellen aan het Fanfarekorps Limburgs Jagers uit Zeedorf. Wij zijn alle dienstplichtige militairen. En wij staan eigenlijk vanmiddag onder leiding van één man. En dat is luitenant kapelmeester Jan Hendricks.
Dames en heren, goedemiddag. Zoals u gehoord hebt, het fanfarekorps der Limburgse Jagers uit Zeedorf in West-Duitsland, een plaatsje gelegen ongeveer tussen Bremen en Hamburg. Denkt u niet dat we speciaal voor dit concert hier naartoe gekomen zijn. We zijn hier in Nederland om deel te nemen aan Tap to Breda. En in Limburg hebt u een provinciaal militair commandant. Dat heeft elke provincie. Maar in deze provincie zit een militair commandant dat een Brabander is. Maar het kan geen betere promotor en ambassadeur voor deze provincie zijn dan Overste Blijerveld. Want die dacht, hé, mijn Limburgse jagers zijn hier en die spelen in Valkenburg. Overste, dat hebt u geregeld en wij zijn hier. Ik heet u van allen hartelijk welkom. Ik vind het fijn dat u in zo'n grote getale gekomen bent. Voor weinig mensen spelen is het natuurlijk nooit zo leuk, maar zo'n volle bak, dat is prachtig. U hebt goed weer meegebracht en wij zullen ons beste beetje voorzetten. Ik wil graag even wat over het fanfareorkest in het kort vertellen. Het is een orkest bestaande uit dienstplichtige soldaten. En die mensen komen niet aan blok op, maar iedere keer, elke 2 maanden gebeurt er wat in dat orkest. Er zwaaien mensen af, er komen ook weer nieuwe in. Het kan gebeuren dat er bijvoorbeeld 4 trombonisten afzwaaien en dan krijg je daar, heel krom gezegd, 3 bubbelisten voor terug. Maar we moeten toch iedere keer maar weer zorgen dat dat een orkest blijft, of in ieder geval zoveel mogelijk dat te benaderen. Wij hopen dat u daar begrip voor hebt, dat het geen toporkest is, zoals hier in Limburg zeer vele zijn, maar wij zijn allemaal goedwillende amateurs en wij doen uitstekend ons best. Wij gaan verder met de Marcia Festival. Dank u wel. We gaan verder met een werkje wat vorig jaar op Tap to Breda gespeeld is. En het heet Song of Freedom. En
in deze tijd heel erg toepasselijk, denk ik. Maar ik hoop dat het in de wereld ook inderdaad freedom zal zijn, zodat wij allemaal dit pak uit kunnen trekken. Dat is een wens van velen. Dus wij zijn hier niet als strijdlustige mensen, maar dat is de wens van iedereen, hoop ik. En ik hoop bijvoorbeeld Joegoslavië, als we daaraan denken, dat dat gauw ten einde komt en op een vreedzame manier opgelost wordt. Wij spelen Song of Freedom.
We gaan lang een werkje spelen. Het is getiteld Oregon. We nemen u mee naar Noord-Amerika. Eigenlijk een treinreis door het gebied. U hoort indianen, cowboys, alles wat u zich daarbij voor kunt stellen of erbij zelf kunt bedenken. Want dat is natuurlijk ook een vorm van muziek beluisteren. Niet alleen maar denken wat heeft de componist ermee bedoeld, maar ook voor uzelf de fantasie de vrije loop laten en denken dat zou het best eens kunnen wezen. En dan wordt muziek vast gedaan. We gaan luisteren naar Oregon.
ding wat ik net nagelaten heb te doen. Even verwelkomen de mensen van de redactie. Dat zijn mensen die onze belangen, niet alleen in het Limburgse, maar daarbuiten goed behartigen. Dames en heren, heel hartelijk welkom. Fijn dat u hier bent. U geeft door uw aanwezigheid ook blijk de verbondenheid met uw orkest, de Limburgse Jagers. Dank u wel. Zoals ik al zei, we gaan verder met de mars jubelbrengen.
er gebeurt, ga ik u vast vertellen dat we een xylofoon solo gaan spelen en die heet Hora Staccata. U hebt het ongetwijfeld vaker gehoord, of op trompet, of op viool, maar op xylofoon is dit eigenlijk een primeur van dit orkest. We hebben een hele goede solist, komt weliswaar niet uit Limburg, maar uit het Hoge Friesland en dan gaat hij behoorlijk wat op. Een aandacht graag voor Hora Staccata. Die zou jou de paraplu staan. Ja. Nee, denk ik helemaal niet. We vervolgen met de mars van Alfred, Army of the Nile. Ja, gaan we voorbij hoor. Weet je ook niet? Trek wel over de rivier. Ja. Voor de rivier maar
Onze eigen regiment straks. Spelen van nu de mars, dan doen we de jagers. En daarna ook even een kleine regenpauze inlassen. En ik zal zo meteen later weer verder gaan. Dank u wel.
mensen die het nog niet gehoord hebben, omdat die nu pas gekomen zijn. Voor u staat het fanfarekorps der Limburgse Jagers uit de legerplaats Zeedorf. Gelegen een plaatsje tussen Bremen en Hamburg in het Noord-Duitse gebied. We zijn hier in Nederland om deel te nemen aan TAP to Breda. En dankzij de bemiddeling van de provinciaal militair commandant, de man die net zo mooi mee stond te zingen met ons regimentslied, de Hoogste Blijerveld, die heeft ervoor gezorgd dat wij hier vanmiddag spelen in dit theater. We vervolgen ons optreden met Caribbean Variation.
u bedenken dat daar achter de schermen een oud muzikant van me zit. Daar kan ik nu niets meer tegen zeggen, maar toen had ik gezegd, je moet beter opletten. Maar Joep, dat zou je vergeven. We gaan verder. Er is ons gevraagd, dames en heren, om het populair te houden. En ik denk dat dat weer hier en ook de ambiance daar zeker zich voor leent. We gaan verder met Dixie for Band. We vervolgen ons programma met een, naar ik meen, mooie mars, The Voice of the Guns.
Alweer een solist, alweer uit het Hoge Noorden, ik kan er ook niks aan doen. Marcel Ebbers gaat voor u spelen One Moment in Time. Druk je aan de tijd nu eens, hè? Achter een datum. Zet ze weer op. We gaan verder met Amperito Rocca, Paso Doble. Ik zie het niet. De vierde.
Hop. Kijk maar zo. Ja, 17 jaar. Snel uit. Snel uit. Ja. Oorspronkelijk hoort zo'n orkest als dit ongeveer 50 mensen te hebben. En we hebben te weinig, daarom wordt er even geronseld onder u. En dan vragen we wat assistentie. Regel dat. Ja.
Weet je waar een mes mee houdt? Het is eenvoudig, maar voor de dames en de heren is het hier moeilijk. Maar dat wijst zich vanzelf. Het heet Palu, Palu. We zingen daar een paar keer bij. Na de tweede keer wordt verwacht dat u allemaal meezingt. Het is zo'n eenvoudige tekst. Palu, Palu en er komt nog wat bij. Maar wat dat allemaal is, dat hoort u vanzelf. Dank u wel. Is dit correct? We zijn bijna aan het einde, jammer genoeg, met een zeer bekend nummer, My Way.
Tot besluit spelen we natuurlijk onze regimentsmars. Die hebt u al eerder gehoord. Traditie. We besluiten altijd een concert of een optreden ermee. De regimentsmars van de Limburgse jagers. De Beeljeugdmars. Hartelijk dank voor Varenkorps Limburgse Jagers. Om hier te mogen spelen zijn wij dat geweest. We vinden het fijn om voor zo'n publiek te hebben mogen spelen. Want er is niks dankbaarder dan voor andere mensen spelen. En als ze dan op deze manier reageren zoals u vanmiddag gedaan hebt voor ons. We hebben zelf wel gezorgd voor het mooie weer natuurlijk. Maar het is een fantastische middag geweest. Ik hoop voor u ook, maar wij hebben er zelf enorm van genoten. We laten u niet zomaar in de steek. We besluiten met Lights of Europe. Dank u wel.